moeten nu echt gaan. Zeg Rosa en Willem maar gedag. Ik zal je schrijven. Ze komen wel een keer logeren. Tuurlijk. Tuurlijk. Dag, madelief. Ik heb wat voor je gemaakt. Ik hoop dat je het leuk vindt. Hier, is voor jou. Je mag het pas openmaken als je in je nieuwe huis bent. Zo. Hier is het. Kom je? We zijn er net. Ja, er moet nog heel wat aan gebeuren. Jullie komen toch nog wel? Maar de lief? Oh, die vindt het leuk. Ja, ze krijgt een eigen kamer. Ja, we moeten hem helemaal gaan verven en zo. Jullie nemen die verf toch nog wel mee? Ja. Hoe vind je het? Ik vind het niks. Ja, je hebt gelijk. Het is ook nog niks. Maar we gaan er wat van maken. Kunnen we niet gewoon terug naar ons oude huis? Nee, dat kan niet. Maar over een week ziet het er allemaal heel anders uit. En ik ben benieuwd of je dan nog terug wil. Huiskamer. Madelief. Boven. Oh, dat heb ik weer. Meul. Madelief, daar zijn Nel, Wim, Henk en Loes. Ik ga uit, man. Oh, dat is mooi. Hallo. Hallo, ja. Hoi, hoi. Dag. Hoi. Zijn wij hier? Ja. Oh. Hey. Hoi. Nou, we kunnen beginnen. Slavendrijver. Madelief. Boven. Oh, dat dacht ik wel, ja. Generaal. Hoi, ik ben Mieke. Mieke? Ja, Mieke. Ja, heerlijk. Daar kan ik toch niks aan doen? Sorry. Hallo. Hoi, Mieke. Oh. Pardon? Mieke komt ons helpen, Madelief. Ja. Dan ben jij niet zo alleen als ik moet werken. Ja. Nu even geen doos meer. Dag, Mieke, kom binnen. Mooi. Van alles. Nou, dit is de woonkamer. Zoals je ziet. Zolder. Ja, jas maar uit. Dan kunnen we gaan beginnen. Ja, je ziet hier de supermarkt. Hij staat er verderop. Je ziet hier een kruidenier vlak om de hoek. En dat is zo mooi. Kijk, Wim. Hier komt de baan. Ja, maar de lief. Hier komt Poesma. Oh, kijk. Je gaat over het randje. Oh, god. Dan moet het kwaliteit zijn, zonder meer. Mieke? Weet je wat hier te staan komt? De televisie. Hoe weet jij dat? Maar lief, je ziet toch dat we aan het werken zijn? Nou, als jij straks vriendjes doet. Steek!
Op jouw stoep staan. Nee, want hier woont de rover. Weet je wat jij kan? Je kan de pot op. Kom eens naar buiten als je durft. Tante Jo zit op de po. Weet je wel wie hier woont? Jij zeker? Niks hoor, daar woont Robbie erover. Tjonge, dat is me wat. Dat is me zeker wat. Robbie erover wil niet dat er iemand op zijn stoep zit. Weet ik. Dan komt hij plotseling naar buiten. Met een mes tussen zijn tanden. En hoeps! Dan snijdt hij in mootjes. Ja, hoor eens. Hoe oud denk je dat ik ben? 5. Dan moet je het zelf maar weten. Weet je wat ik denk? Dat jij net van achteruit dat huis komt. Hey, idioot. Waar blijft hij dan met zijn mes? Yeah.
bij u in de klas. Jongen, we krijgen er een echte madelief bij. Waar is het dan? Biermeester! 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 Allemachtig, wat een gekrijs. Heb je ook zo'n hekel aan kinderen? Ik? Nou, ik wel. Allemaal apen en konijnen. Ik ben hetzelfde naam. Hoor je wel, madelief. De hele dag gekrijs aan je kop en dan onbeleefd ook. Ziekenhuis, man. Nee, meer dan een konijn. Ja. En jou heb ik wel. Wanneer ga je nou zitten, schat? Daar, aan het raam. Dat is wel leuk. Hier. En dan kan je naar buiten kijken. Zie je die oude meneer daar aan de overkant? Je moet maar eens aan hem terugzwaaien als ik het niet zie, want als ik het zie, dan heb ik er last van. Snap je? Goed, pak jullie schriftjes maar. Dat zag ik wel. Mooi, Brigitte. Brigitte is onze tijger. Goed, vandaag beginnen we met het gemene verzenproject. Het moet rijmen en het moet gemeen zijn. Kijk. Ik heb een vriendje zo gemeen, zo vals als die, is er geen heen. Daarom heb ik hem zonder meer uit het raam gegooid. Jammer. Mag ik naar de wc? Ja, natuurlijk mag jij naar de wc. Dat hoef je niet te vragen. Wij zijn hier reuze modern. Goed. Gaan jullie nu maar je eigen gemene vers schrijven. Waarom zit je hier dan? We hebben lezen. Oh. Ik heb over het huis gedroomd. Zo, jongeman. Kom maar binnen. Laat maar eens horen. Weet je waar ik van houd? Van een dikke tante met havermout. Heel goed. Het rijmt en het is gemeen. Dat is goed. Peter. Tingun. Hij rijdt op zijn paard in de volle galop, maar tegen een tak stoot hij zijn kop. Heel goed. Heel lekker gemeen. Goed zo. Pak je andere schriften maar, want de rest van de dag wordt saai. Wezenlijk saai.
Kijk hier alleen maar even rond, hoor. Ik zal het echt niet zeggen. Ik kan heel goed geheim bewaren. Echt, ik zweer het. Dacht ik het niet? Je bent het toch. Jij bent Robby de Rover. Lek haast heb je. Weet je wat je moet doen?
Je moet kussens meenemen. Dan kunnen we zitten. En een tafeltje om alles op te zetten. En een stofzuiger en een vloerkleed. En een fluitketel voor de thee. Wat zeg je? Je moet niet roven, daar word je slecht van. Rovers die komen in de gevangenis terecht. Ik ben ook ontzettend en verschrikkelijk slecht. En gevaarlijk. En we kunnen de muur schilderen en plantjes neerzetten. Heb je gieter? Nee. Ach, je hebt flessen. Ik heb niks. Helemaal niks. Moet je niet naar huis? Nee, waarom? Eet of zo. Jongen, ben je bang, zeg. Straks doe je het nog in je broek. Moet nu weg. Als je straks weggaat, zet dan de plank voor het raam.